Wij stellen on jou voor Stefan Boersma. Een echte voetballiefhebber en stiert als keeper op goal. De jouwster doet voor de eerste keer mee aan de Spelen. Handicap? CP-voetbal is voetbal voor jongens met een hersenbehandeling. Dus bij de geboorte of na de geboorte of op lettere leeftijd een hersenbehandeling. Ja, want CP, wat betekent dat? Cerebrale parese. Dus Latijns voor hersenverlamming, letterlijk, maar het is hersenbeschadiging. Maar ik zit helemaal niet te praten. Ik merk er niks van. Nee, dus is eigenlijk alleen gaan meer rennen. Vooral als ik wurger, dan kan ik aan meer rennen zijn. En mijn fijne motoricus minder. Oké. Maar via de best helemaal niet in orde. Ze zitten van hoor. Het is net als een leger IQ hast of zo bij Nee. spreken. Want dat is wat mensen vaak denken, denk ik. Hè? Om een hersenbeschadiging. Ja, nee, vooral Paralympisch denken ze toch dat ze eigenlijk geestelijk een behandeling heeft. Maar dat is bij de meesten van u net. Dat is 100 punten om het samen te zitten. Dat wordt net zeggen, maar Stefan is er zo goed als fulltime met waande. Hij zit voor een groot van de week in Papendal om te trainen. eigenlijk tot de weekend. En aan het weekend speel ik bij uw club Bliauwig nog mijn wedstrijd Oké. op een snijns. Maar nu is het seizoen ook aan, dus nu bloek weekends ik op Papendal. Ja, dat is natuurlijk ieder best keeper. Ja, Maar als dan op jou spelen je dan ik maar een speciaal team of is dat gewoon, hoe werkt dat? nee, dat is gewoon een regulier team. Oké. Dus op Grutfield, grote goals. Oké. Dus het is wel een heel oud speeltje, maar bloedvoetbal. Maar wat spelen dan de jouwer Draaien. draaien? Maar ik zie me er wel altijd vragen, hoe goed ben je nou als keeper dan? Hoe maakt dat vergelijken met, nou ja, tussen aanhalingstekens het reguliere voetbal? Wij spelen uit het CP-team in eerste klasse A-junioren. Dus met dat niveau kan je dus vergelijken. Nederland is al dus vierde geworden op het WK. En het voordeel is dat concurrent Rusland op de Spelen net mee. Een medaille is dus mogelijk. Als wij gewoon ons niveau halen en gewoon dit zijn wat we kennen, dan gaan we voor een medaille. Oké. Dus dat is mogelijk. Ja. Wil je meer weten over Stefan Boersma? Ajax of Feyenoord? Cambuur of Heerenveen? CM of Kroeg? Messi of Ronaldo? En weten wat hij kiest uit zulke soorten dilemma's? Zoek dan op uw app of op omroepfriesland.nl.